0 punten gingen er dit weekend mooi waarom naar Friesland. Want zonder Tom Haaien en Osama Saroui bloot er van Heerenveen maar bar weinig oer. En Cambuur, wie kraakt nog smaakt in Helmond Sport. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de altijd fleurige sportcast van Omroep Friesland. Och. Ai. Baby, I'll touch it. Het is een combinatie dan het skop van de eerste pil, ja! Het is het doelpunt van Kuipers. Komt er een blok, ja, panel. 2-0, Rommens, ja! Rommens, 2-0. Dan binnen dan Lutsen en dan gaat met Kaas. Die pakt het dan maar in nog. Ja, en dan ligt die bal los. Webster! Ja, natuurlijk! Ja, de bal kon linkerkant boven zitten. Ja, de manier voor, waar is de pil? Rodriguez, en dan gaat hij dat toch. Milan Smit, die maakt het er. Mien. En ik wil een beetje, maar dank gewoon die opvallende wissels, hè. Die Charles Lutrust, heb ik wel eens jet. Ja, Reert. Al Van Ottelen, jongen. Van Ottelen. Hoe zullen zo doelpunt? Martijn Kaas, gaat hier een margin. Van ons komt uit. Helmond Sport komt op 2-1. Ai. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Andor Faber, Rolf de Vries en uw speciale gast, algemeen directeur Ferry de Haan van SC Heerenveen. Mooi dat je er bent, Ferry. Ja. Laat ik met het belangrijkste beginnen, want het is de eerste keer dat je hier te gast bent in deze studio. De mok, die is voor jou. Ik zal hem met trots meenemen. Kijk, dat horen we graag. Ja. Nou, mooi dat je er bent, want de transferperiode die zit er nu echt op. Als je dan terugkijkt, ben je dan blij dat die transferperiode erop zit, dat je even geen zaakwaarnemers aan de telefoon krijgt? Of is het misschien wel de leukste periode van het jaar? Nou, eigenlijk beide. Het is natuurlijk een gekke situatie dat als je volop in een seizoen zit en ook op de laatste dag, dat je dan nog spelers kwijt kan raken waarin je zelf bijna niet meer kan handelen. Leuk kan het zijn, omdat ik denk dat we het deze window redelijk gedaan hebben. In die zin dat we wisten wat we wilden. En het is niet allemaal op het juiste tempo misschien gegaan, maar dat heeft ook oorzaken. Maar dat we nagenoeg alles hebben in kunnen vullen wat we in wilden vullen. Dus wat dat betreft mogen we niet ontevreden zijn. Ja, en de telefoon ligt gewoon op tafel, want er kan eventueel nog gebeld worden? Nou ja, er zijn nog wat markten open voor spelers die voor spelers willen vertrekken. En die kans is ook wel aanwezig. Ja, want je combineert natuurlijk, hè. Je bent algemeen directeur, maar je hebt ook technische zaken in je portefeuille. Het is wel te combineren? Jawel, waarbij ik wel gezegd heb dat met name in de maand augustus de focus op het voetbal hoort te liggen. En we zijn ook een betaald voetbalorganisatie, dat zeg ik intern ook altijd. Dus het hoort ook om het voetbal te draaien. Ja, maar Kees Rosemond zei altijd van ik heb het zo druk, maar dat valt dus wel mee. Nee, maar goed, ook aan de voetbalkant heb je genoeg mensen die er ook al jaren zitten en die ook precies weten hoe het werkt. Dus het is echt niet dat ik alles in mijn eentje doe. Nee, is je ook wat opgevallen trouwens? Nou, Roelof zit naast je. Vorige week was hij 13 kilo afgevallen. Ja, 13,5. 13,5. Ja, ga gewoon door. Een compliment waard. Ja, toch? Dankjewel, Ferry. Dankjewel. Ja, en ik sprak ook laatst met jouw oud jeugdtrainer, jouw oud voetbaltrainer van Frisia. Ja, dat is een maatje voor jou, hè? Die? Jazeker. Ja. En hij wist ook nog wel wie jij was, want vroeger speelde je ook altijd alles met de hak. En het was hem ook opgevallen. Ik moet wel zeggen, kijk, wij van de podcast, Ferry, jij weet het ook, wij zijn wel een beetje het uithangbod van Omroep Friesland geworden. Hè. Zeer succesvolle podcast. We gaan niet evenaren. Maar ik merk ook, niet evenaren. Nee. Maar ik merk ook dat in ons persoonlijke leven dat ook wel echt een grote rol gaat spelen. Bijvoorbeeld, vrijdagavond ging ik naar Helmond, kom daar aan, je bent in Brabant. En het eerste wat je hoort, hey, Sportcast. In Helmond. Feestje van Andor afgelopen zaterdag. Ik sta keurig even met de nieuwe vriendin van Andor te praten. Andor heeft verkering. Pak je ook weer mee. Daar is ze weer. Ja. Komt een man tussendoor. Bof. Het kan me weer helemaal neer, hè? Even later op stap in Leeuwarden. 3 mensen die je aanspreken met een biertje en al. Bakootje gekregen, gratis. Ja, het is echt. En toen, kippetje gehaald bij de VWO om 4:30. Iemand met mij op foto. Ja? Ja, maar de podcast maakt ons echt. Maar ben je niet gewond geraakt? Want je hebt een behoorlijke wond op je voorhoofd. Keten met mijn dochter. Maar het heeft niks mee te maken dat jij als vast om 4:30 in de VWO staat. Nee, het geeft een relatie met elkaar. Nee, maar jij was dus in Stadion De Braak. Ja. Toch? Om verslag te doen van de wedstrijd Helmond Sport tegen Cambuur. Maar dat was op eigen verzoek, toch? Vrijwillig. Ja. Heb ik spijt van. Want? Waarom wilde je dat graag? Nee, ik heb alle stadions in Nederland hoorn. Behalve die van FC Os en Helmond Sport. En ik maak ze in een sportpark Zoudenballig. Maar dat tel ik eigenlijk net mooi. Okay. Dus ik wil ze graag al een keer afvinkt hebben. Dus ik zei Stadion De Braak, ze binnen ontbouwen.
Dus die wordt nog een keer... Dus nou vreeg ik Geert of anderen nog een keer van FCO's. En dan ga ik ze al weer horen. Oké, maar ben je... Zag je op het dak? Nee, maar die garage die er stond, die is afgebouwd. Dus oké. die strandstoeltjes die er altijd op stonden, die heb je niet meer. Maar ben je Jurgen Streppel nog tegengekomen? Ja. Want daar kon je goed mee, toch? Altijd? Nee, Oh, dat is ook heel ongemakkelijk. ja? Ja. Vertel even. Want ik vierde dus maar... ik was met Sander de Vries. En de Sander oude doet krant. natuurlijk de Heerenveen. En die deed nu ook even een keer Cambuur. En we doen eigenlijk bijna nooit Cambuur. Maar nu met z'n tweeën daar naartoe. En het hadden we van tevoren al even gehad over Jurgen Streppel. En Sander en ik hadden niet zo'n hele goede relatie met Jurgen Streppel. Was gewoon altijd moeizaam. En ik vind het ook gewoon, laat ik me gewoon eerlijk zijn, niet een hele leuke man. Maar ik denk dat hij dat van ons ook vond. Dus, maar verder fatsoenlijk met elkaar gegaan, helemaal geen probleem. Dus we hadden elkaar jaren niet gezien. Dus ik zie hem na de wedstrijd, kom ik hem tegen. En ik zei, hey, Jurgen, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Hij wilde amper een hand geven. Echt heel ongemakkelijk. Maar toen was ik benieuwd, want toen kwam Sander naar beneden. Zei Sander, heb je hem al gezien? Ik zei, ja, ik heb wel een hand gegeven. Nee, zei hij, ja, ik heb wel een... Dus ik zei, nou, daar. Ik zei, hey, ja, ik ga hem even een hand geven. Dus ik ben benieuwd. Ik denk, misschien ligt het aan mij. Misschien wordt het voor hem wel heel warm. Een knuffel of zo. Maar Ook niet. bruin. Dus ook en weer weg. En weer Geen weg. praatje, niks. Geen social talk of wat dan ook. Ik denk, nou ja, dat... Nou goed, zijn wij weer op de hoogte, jongens. Ik heb een aantal stellingen en zo kort mogelijk antwoord geven en komen we er later weer op terug. De eerste is voor jou, Ferry. Heerenveen is er in vergelijking met vorig seizoen sterker op geworden. Ja. Ja. Roelof, Jurgen Streppel is erin geslaagd om van Helmond Sport een geoliede machine te maken. Heb ik nog wel een anekdote over. Mag dat nu of straks? Ja, kom maar op. Ja, ik zat naast een man op die perstribune. En die man, ik zei, jeetje, ik zei, wat is dit slecht? Ik zei, ligt het aan mij dat ik Eredivisie gewend ben? En zei, nee, het is wel echt heel slecht. Maar hij zei erbij, afgelopen maandag de Jong PSV was nog slecht. Ik zei, nee, dat kan niet. Hij zei, nou, toen hadden we het over Jurgen Streppel. Ik zei, ik zal maar eerlijk zijn. Die man deed al 20 jaar vrijwilligerswerk, schreef voor de website stukjes. Ik zei, ik vind Jurgen Streppel niet zo'n hele sympathieke man. Ik vind het een lul, zei hij. Ja. En die werkte al 20 jaar. Ik denk, nou, ja. Ja, we zijn nog maar net begonnen met deze podcast, maar Jurgen Streppel komt er niet zo goed vanaf tot nu toe. Maar goed, ja of nee? Jurgen, nee. Geen geoliede machine. Een slechte ploeg. Andor, Cambuur heeft de absolute hoofdprijs gekregen voor Alex Bangura. Ja. Roelof, de verdediging is verreweg de zwakste linie bij Heerenveen. Ja. Andor, Mark Diemen speelt nu bij AEK Larnaca op Cyprus. Dat doet hij puur voor het geld. Ja. En de laatste is voor jou, Ferry. Osama Saroui is de beste linksbuiten van de Eredivisie. Ja. Ja. Dat zou ik ook zeggen. Verbaast het jou eigenlijk dat er geen enkele club zich heeft gemeld voor Saroui? Ja en nee. Ja, omdat niet zijn directe agent dat altijd hoeft te doen, maar vaak met tussenpersonen. Alleen, ik heb vroegtijdig, al voordat we begonnen met trainen, heb ik even kort contact gehad met zijn agent. En niet dat hij vroeg of hij weg mocht, maar toen heb ik wel gezegd, wij gaan niks doen. Dus dan weet je dat. En daar was hij het helemaal mee eens. Want er ging nog wel een geruchtje van Celta de Vigo. Nee, maar dat is volgens mij onzin. Onzin? Ja. Er is geen club geweest die zich bij jou formeel heeft Nee. gemeld. Nee. Wat is hij waard eigenlijk, die Saroui nou? Nou, dat vind ik wel lastig. Je hebt gewoon heel simpel met vraag en aanbod te maken uiteindelijk. Maar hij heeft dusdanig specifieke kwaliteiten. Gaat ook scoren. Hè. Dat was afgelopen half jaar natuurlijk wel nog een manco. Dus ja, dan moeten we wel reëel zijn. Dan zal dat best wel eens een flinke transfer kunnen gaan worden. 7-0. Daar zou zo ook zomaar kunnen. Ja, nee, maar zou dat ook is toch zomaar zo? 7-0 kunnen. is Ja, toch wel. niet een Nee, gek ja, bedrag nogmaals, ik vind persoonlijk, hij moet gewoon een heel seizoen bij Heerenveen blijven. En dat zeg ik uiteraard ook voor Heerenveen, maar ook voor hemzelf. Goals maken, assists afleveren en zorgen dat hij zich blijft ontwikkelen. En dan is de kans redelijk groot dat hij een mooie transfer gaat maken. Ja, misschien al in de winter, denk jij toch niet? Ik zou het hem niet adviseren en wij zullen er ook niet echt voor openstaan. Maar als er bedragen op tafel komen waar je bedrijfsmatig geen nee tegen kan zeggen, 7-0. ja, dan moeten we er wel over nadenken. Ja. Hij gaat met Haaland trainen deze week. Hè? Of gaat hij vanwege de blessure misschien niet naar Noorwegen? Nee, die info heb ik nog niet, maar daar hebben we ook wel grapjes over gemaakt. Dus, maar dat is nog een fantastische beloning voor hem. Had dan nooit in de jeugd of zo met Haaland gespeeld? Of, Nee, volgens mij niet. Nee, hè? Nee. Maar het is een geweldige ervaring voor die jongen. Lekker ben wat ik wel voorzetjes geven, jongen, op Haaland. Ben ik wel benieuwd naar die grapjes die jullie dan gemaakt hebben. Nee, maar goed, dan ligt hij weer een beetje te piepen op de bank. En dan ga ik naar hem toe en dan zeg ik, ja, ik ben gebeld door Guardiola. Want die Haaland zit hem te stalken. En Oh ja. Nee, het is zo'n fantastisch kereltje. Echt. Ja. Maar is Heerenveen niet veel te veel afhankelijk van alleen hem?
Nou, dat hij enorm bijdraagt aan ons aanvalspel, dat is afgelopen zaterdag ook wel gebleken. Vandaar ook dat we natuurlijk daarin met Patrick Walemark hopen een gelijke daarbij aan te vullen. Of aangevuld te hebben. Dat variatie. je meer variatie hebt. Alleen het is ook niet gek natuurlijk dat zo'n speler die op dit moment deze kwaliteit heeft, dat hij natuurlijk ook vaak gezocht wordt. Hè. Het is geen vergelijking, maar als je naar Messi kijkt, ja, iedereen zoekt hem omdat hij de oplossing zoekt. En dat is bij ons niet anders. Dus het is ook niet heel raar. Ik vind wel dat anderen daar meer van moeten gaan profiteren. Want hij zal nooit in de 1 tegen 1 komen. Dus dan moeten wij daar wel op verzinnen dat anderen daar ook nog wel profijt. Ja, maar het is nu een beetje zo. Als je tegenstander bent of coach van de tegenstander, neutraliseer Saroui en je bent al een heel eind. Ja, strak gezegd is dat een beetje zo, ja. Ja, en dat is geen gewenste situatie. Nee, verre van. En ik denk ook dat we genoeg kwaliteiten in de ploeg hebben om niet alleen afhankelijk te zijn. Maar hij zal altijd een wezenlijke bijdrage aan het spel van Heerenveen blijven leveren. En als hij dan niet meedoet, dan heb je ook niet de linksbuiten om zijn plaats in te nemen. Dan zet je er, nou ja, in dit geval de trainer, zet er Webster neer. Ja, maar dat is ook de reden dat we natuurlijk geschakeld hebben. Natuurlijk, en dat is nu nog even te vroeg geweest. Maar ja, dat zal straks anders zijn. Maar ik dacht niet, als je dan... Je speelt natuurlijk systeem met een aanvallend ingestelde linksbuiten en die zet er een middenvelder in. Moet je dan toch niet kiezen voor iemand als dan maar Melio op Witteveen daar neerzetten? Ja, dat had gekund. Alleen als je met name de eerste helft kijkt, waarin Osama dus niet meedoet, hoe het aanvalspel toch over links gaat met Mats Keulen, die daardoor eigenlijk nog meer mogelijkheden krijgt, vond ik dat stukje niet onaardig ging. Nee, dat vond ik eigenlijk ook. Want van links kwam er wel een aantal voorzitten. Ja. Als je dat dan vergelijkt met rechts, er kwam helemaal niks van rechts. Nee, maar rechts vind ik echt jubilair. Keukenkampioen-divisie niveau momenteel hoor. Ik vind Nuneli, nou ja, die heeft wel iets van een stijgende lijn te pakken. En die moet je natuurlijk vanwege die langdurige blessure iets meer de tijd gunnen misschien. Ik vind Hussein Ali, dat valt me toch zo erg tegen. Ja, maar hij is van de anti-Ali-campagne. Maar anti-Ali? Ja, anti-Ali. Ja, ik zou die echt zo snel mogelijk wegdoen. Maar goed, daar ben jij dan weer voor. Ik heb Tjay Nuneli 2 keer zien uitblinken. Dat was tegen Wolvenga en dat was tegen de regio-selectie van Gaasland-Sleert. En toen dacht ik echt van, nou, mooie acties. En hij is snel en hij is technisch. Maar toen stond hij tegenover de plaatselijke bakker. En in de eredivisie is andere koek. Dat is andere koek. Ik vind het iets te kort door de bocht. Het is niet zo dat hij kan brengen wat Osama aan de andere kant brengt. Dat is duidelijk. Maar ik vind wel dat hij in ons spel zeker van waarde is. En ik omschrijf hem wel altijd, het is gewoon een meer dan bruikbare selectiespeler. En dat is hij ook. Hij kan ook gewoon goals maken. Als je ziet hoe vaak hij toch betrokken is uiteindelijk bij een kans. En ze gaan er te weinig in. Ja, dat vind ik wel verbazingwekkend. En ik denk dat hij gewoon echt wel behoefte heeft aan een goal straks. En dan zal het meer gaan zijn. Maar goed, er is concurrentie gekomen. Geen voorzitter, daar gaat het me ook een beetje om. Nee. Want vanaf links kwamen er wel voorzitter, omdat Webster, nou, die speelde als een soort van, die meer naar binnen toe als een veredelde middenvelder. En dan kon Keulen er mooi overheen. Ja. Die gaf nog wel 2-3 keer een aardige voorzet. Gevaar vandaan. Daar kwam het gevaar vandaan. Ja, en dat is aan de rechterkant is dat een stuk minder, dat klopt. Ja. Maar dat gaan we dat is Walemark, zo moet je uitspreken. Walemark, ja. Spreek jij hem ook zo uit? Walemark. Ja. Gewoon Patrick. Gewoon Patrick. en Denzel Hall is daar natuurlijk over gehaald. Maar ik dacht, die is wel wat verder. Die komt er nu wel in, maar heeft hij zo'n grote achterstand? Nou, hij had wel een achterstand. En ik ga er ook vanuit dat hij nu wel weggewerkt is. En ik snap heel goed dat er niet zo snel gewisseld wordt. In die zin, er komt nu een interlandbreak aan. En Osama gaat even op pad met Irak. Dus dat is ook mooi voor hem. En het geeft Denzel ook weer de kans om nog 2 weken verder te komen. Hussein gaat op pad met Irak. Ja, want je zou Osama gaat op pad met Irak. Osama met Noorwegen. Die gaat op pad met Irak. En dat geeft Denzel weer 2 weken de tijd om nog fitter te worden. Ja, en dan is dan de trainer om de keuze te maken. Maar hoe heb jij naar die wedstrijd gekeken in de Adelaarshorst? Want alle ingrediënten waren aanwezig om er een heerlijke voetbalavond van te maken. Mooi stadion, fanatiek publiek, mooie grasmat. Lag er echt perfect bij. Het zonnetje ging een beetje onder. Het was echt... Nou, het was een avondje uit. Wat bouw je dit mooi op? Ja. Maar ik had er zin in. Ja, had er ook zin in. Jazeker. Maar wat heb ik me stierlijk verveeld. Tenminste, als je neutraal toeschouwer, dan was je misschien nog wel aan je trekken gekomen. Maar als je een beetje een zwak hebt, of in ieder geval met een Heerenveen-bril naar deze wedstrijd zat te kijken, dan was het niet best. Nee, kan ik ook niks anders van maken. Nee. Onder de ondergrens? Vraagteken. En uit nou, dat vind ik ook weer iets te zwaar. Nee, maar goed, het was niet goed. Heel simpel. Laten we daar duidelijk in zijn. En kijk, als je naar de goals kijkt die je tegenkrijgt, dat kan je bagatelliseren. Hè? 2 standaard situaties en een fout achterin. Maar goed, in die tussenliggende tijd hadden zij er ook nog wel een paar kunnen maken. Ja. En daar hebben wij bitter weinig tegenover gesteld. Ja. Kan je klaar weer jassen?
is lang geleden. Dat is lang geleden. Lang geleden. Maar ik vind voetballen, Heerenveen, zonder je beste spelers, zonder Saroui en Tom Haaien, dat is uitkomen met een KLNL. Ja. Ja, toch? Ja, het is vragen om problemen. Ja, jullie kunnen niet Ik klaverjassen. hoorde je het op de radio toevallig zeggen, want ik heb jouw tweede helft op de radio gehoord. Ik was Ja. onderweg naar dat feestje van anders. Hè? Maar Jij kan niet klaverjassen. ik kan niet klaverjassen, dus ik snap hem ook niet. Ja, maar verder, jij kan toch wel een beetje klaverjassen. Elke beetje. voetballer kan Een klaverjassen. beetje. Jij, Ja, snapt, ja. jij snapt KLNL. Ja. Ja, natuurlijk. En dan, ja, dat is Ja. niet, Dus dat is niet niet positief? goed. Nee. Nee, dat is niet positief. Nee, nou ja, goed. Trouwens, Saroui was natuurlijk een groot vraagteken. En die mocht zelf bepalen of hij alsnog ging meedoen. Hè. Ze gingen de warming-up afwachten. En toen hadden wij hadden het opstellingformulier hadden we al gekregen. En dan stond Webster op. Maar als Saroui nog had gezegd, nou Kees, ik durf het wel aan. Dan hadden ze Webster weer gewoon op het bankje gezet. Ja, maar goed, dat vind ik niet zo heel raar. Nee. Zeker niet in het geval van Saroui. Dus alleen, kijk, die jongen moet natuurlijk wel vrij in ieder geval het veld ingaan. Kijk, als je hem gewoon forceert het veld in te gaan en het gaat niet, dan moet je na 10 minuten misschien al een gedwongen wisselplaats laten vinden. Dus ik snap die beweegredenen wel. Ja, maar hij is zo ik wil ook maar aangeven, zo belangrijk is hij dus al in hele korte tijd. Ja, maar goed, dat kunnen we allemaal zien. Het is een exceptionele speler met kwaliteiten die je altijd in je ploeg wil hebben. Ja, en maar dan vraag ik me toch af, want iedereen ziet dit nu. Hè? Alle voetbalanalisten, noem ze allemaal maar op, ze zijn allemaal lyrisch. Maar hij speelt bij Heerenveen. Waren jullie dan echt van de Nederlandse Eredivisie de enige die Saroui op een lijstje hadden staan? Nou, Cambuur stond hij ook. Oh ja, Ja. bij Cambuur stond hij Ja. op een lijstje. Ja. nee, kijk, het is mooi wat je nu allemaal hoort. Alleen, ja, het gaat erom, wat zie je daarvoor? En dat is niet bij de hand voor ons. Kijk, toen ik bij Heerenveen kwam, stond hij al op de scoutingslijsten. Dus zo lang wordt hij al gevolgd. En toen werden de bedragen lagen iets anders, dat hij eigenlijk onhaalbaar was. Toen ging bij ons... Toen was hij duurder. Toen was die duurder. En wij gingen afgelopen seizoen, ook wel het eerste seizoen zelf, evalueren van ja, maar waar hebben wij als club nu behoefte aan? En dan het oude Heerenveen, waar men naar kijkt, naar spitsen die goals maken, buitenspelers die de artiesten zijn. Dus wij hebben het de kwalificatie artiest gegeven. Nou, toen ging het spel rondom Amin Sarr spelen. En ja, toen konden we ook de keuze maken om een artiest te halen. En dan moet je een beetje geluk hebben. Nou ja, en dat hebben we op dit moment, dat slaagt. Alleen het mooie was wel dat Osama zelf bij zijn Nederlandse partner hier, tenminste agent, aangegeven had dat hij graag naar Heerenveen wilde. Omdat daar toch vanuit het verleden met de Scandinavische roots en het slagen daarvan. Dus ja, wij moesten... Hij wilde echt een tussenstation. Hij wilde niet gelijk naar een PSV, Feyenoord, Ajax. Nee, maar ja, Cambuur. die hebben hem ook niet gezien, waarschijnlijk op dat moment. Dus ja, en wij hebben dat wel gedaan. En Denk jij dat hij niet op scoutingslijstje stond van dat de, zal top, de ongetwijfeld. topclubs? Nou, dat zal ongetwijfeld. Alleen die hebben niet doorgepakt. En wij uiteindelijk wel. En volgens mij gaat het nog steeds daarom. Ja, nee, zeker. En nu is hij dus de beste linksbuiten van de Eredivisie. Ja. Weet Luc Brouwers dat ook? Nou, ja, ik denk het wel. Nou, Luc Brouwers, die baalde er wel een beetje van trouwens. Hè, want Ja, maar dat kan toch gebeuren. Tuurlijk. het kan gebeuren. Ja. It's all in Die the heeft hem game. een tik gegeven op het trainen. Ja, komt ja, weer, hè. Dat kan is gebeuren. niet weten. Ik bedoel, Ja. daar moeten we niet te moeilijk over. Ik vond wel, ik zag het interview dat jij met Brouwers had na afloop. Ik denk, het is wel, daar staat wel iemand. Het is wel echt een personality die Ja. je misschien in de groep nog goed. niet zoveel had. Dat voegt hij wel toe. Hij staat er gewoon al te analyseren en hij benoemt man en paard. Je kan ook denken van, hij is nog geen week bij de club en een beetje voorzichtig. Maar hij zegt gewoon waar het op staat. Ik denk, ja, dat is wel een speler waar je in een groep wel wat aan hebt ook. Had jullie daar veel behoefte aan? Ja, de persoonlijkheid die af en toe ook eens wat lelijk zegt, die was wel welkom. Ja. Dus het zijn een beetje, als ik soms met Kees van Wonderen ook praat rondom de wedstrijden. En natuurlijk ook een beetje door de publicaties uit de Leeuwarden Krant van de afgelopen zomer. Krijgen we soms een beetje het gevoel dat er tussen de trainer en de selectie iets zit wat of tussen een deel van de selectie denk ik dan eigenlijk meer niet helemaal lekker is qua persoonlijkheden. Dat Kees wel echt wil dat er veel meer getraind wordt of harder of Ja. professioneler of beter. Maar daar kan je denk ik, als dat zo is wat jij zegt, en dit is de lezing van de trainer, daar kan je toch als club nooit tegen zijn. Nee. Iemand die meer wil, die harder wil, die de perfectie nastreeft en harder wil trainen. Volgens mij moet je dat als club altijd willen. Nou ja, Maar toch kan ik me mits ook het wel een te beetje is. voorstellen, als ik een chef zou hebben en ik doe elke keer mijn best. Maar die zet de hele tijd van, ja maar Arjen, ik wil dat je nog beter je best doet. Ja, maar Daar zou ik daar op een gegeven moment ook wel een beetje moe van worden. dat kan. Alleen deze dingen komen naar buiten, maar er zit nog wel heel veel tussen. Want er wordt ook vaak genoeg gezegd wat er wel goed gaat. En laten we dat nou ook niet vergeten. Ik ben er blij mee dat we een trainer hebben die de perfectie na wil streven. Die iedere dag het uiterste van spelers vraagt. Dat moet je toch willen, want dat is topsport. Ja. Toch nog eventjes terug naar Go Ahead Eagles. Met jou goed vinden. Zeker. Nee, want
Ja, Go Ahead Eagles heeft toch geen betere spelers dan Heerenveen? Ik bedoel, Heerenveen heeft Noppert. Dat is Oranje International. Bogniewicz zit tegen de Poolse selectie aan. Tahiri met meer dan 100 wedstrijden eredivisie-ervaring. Webster, groot talent van Chelsea. Nicolescu, een international. Ja, maar zijn die... Noppert is beter dan de Lange van Go Ahead Eagles. Maar de rest, is Bogniewicz zoveel beter dan Amova? Is Tahiri zoveel beter dan Rommens? Wie noemde je nog meer? Die spits Edwardson vind ik ook heel aardig trouwens van Go Ahead Eagles. Is die zoveel minder dan Nicolescu? Ik denk dat het allemaal Het grootste verschil in mijn beleving was afgelopen zaterdag gewoon het fysiek en het loopvermogen. Ja. Daar zijn wij gewoon op afgetroefd. En dat zijn zaken waar je niet op afgetroefd wil worden. Nee. Maar dat was toch gewoon zichtbaar. Daar hoeven we niet moeilijk over te doen. Ja, En, was, maar puur Ik denk wel dat individueel. Heerenveen meer kwaliteit heeft dan Go Ahead Eagles. Dat bedoel ik Ja, ook wel. Maar maar dan dat kom je is dus ook op dat... Ja, maar goed, plek, denk ik. we hebben het net over Luc. En laten we Luc vooral ook de tijd geven. Want daar heeft men ook al een mening over. Maar laten we die jongen gewoon de tijd geven. En hij kan ook niet alles alleen. En het is niet zo dat die anderen dat niet hebben. Maar je hebt gewoon wel iemand nodig die even af en toe het vuurtje aanwakkert. En dan zou je zien dat de rest daarin meegaat. Nou goed, we hebben het over de transferperiode. Misschien een hele belangrijke transfer komt er nog aan. Dat is de terugkeer van Sven. Die dat ook heeft. Ja. En dan kan de wereld er alweer heel anders uitzien. Dus ja, het was niet goed, punt. Ja. Wat bedoel Heb jij je eigenlijk met... geërgerd afgelopen zaterdag? Ja, ik zat niet met een glimlach in ieder geval. Nee. Zullen we even luisteren naar Kees van Wonderen. Wat hij zegt over de wedstrijd tegen de Go Ahead Eagles. Dan blijkt maar weer is dat je kan dingen trainen, je kan het zeggen, je kan het ze waarschuwen. Maar je moet dingen voelen, heb ik al vaker gezegd. Je moet dingen ervaren. Je moet een tik op je neus krijgen of een tik op je achterhoofd. Een keiharde les. En daardoor, als je daarvan kan leren en een spiegel voor kan houden, dan kan je de volgende stap maken. Maar als je dat niet kan, ja, dan blijf je dezelfde fouten maken. En dat is... het verschil tussen naar een hoger niveau groeien of op hetzelfde niveau blijven. Ja, dit zei hij na afloop van de Go Ahead Eagles. Ik had hem ook geïnterviewd na afloop van RKC. Even daarvoor had hij dus een tactiekbord doormidden geschopt. En na dat interview dacht ik van hij gaat linea recta naar jouw kantoor en levert daar zijn contract in. Stapt zo in de auto. Had jij dat gevoel ook? Nou, ik weet wel dat hij niet heel blij was na RKC. Dat is een understatement. Dat is een understatement, inderdaad. Dat klopt. Nee, maar goed, kijk, de dingen die hij zegt, volgens mij kloppen die. Als je dus, je moet fouten kunnen maken en durven maken om ervan te testen. Maar je moet er wel van leren en je moet de volgende keer het niet meer laten gebeuren. Ja, maar ik vind hem nu heel mild. Ja, maar kijk, een woedeuitbarsting zoals tegen RKC, ja, als je dat iedere week doet, dan denk ik dat je sowieso je geloofwaardigheid kwijt bent. Ja. Dus, en het betekent niet dat hij de pijnpunten niet benoemd heeft. Nee, dat klopt. Welke trainer, want je hebt natuurlijk jarenlang bij Feyenoord gespeeld, bij Excelsior. Welke trainer heb jij wel meegemaakt die echt heel boos kon worden? Echt heel boos. Van Marwijk? Ja, die kon wel boos worden. Die wilde ik net zeggen. Ja? Ja. En wat gebeurde er dan? Ja, uiteraard boze stemverheffingen en weggaan en het uit laten zoeken, zeg maar. Maar ja, voor de rest... Vloog niks door de kleedkamer. Dat is een goede vraag. Dat durf ik niet meer te zeggen. Dat weet ik niet. Maar daarin is onze trainer, zal die echt niet uniek geweest zijn, hoor. Nee. Dus, en dat is ook een eenmalig iets, want het jaar daarvoor is het nooit gebeurd. En ja, het kan. We hebben er ook over gesproken. En de kous is af. Ja. Nog even terug naar Brouwers. Hoe kan het dat jullie, want het is best wel een creatieve wijze toch? Dat jullie hem eerst huren en dan een verplichte koopoptie. Ja. Hoe zit dat? Waarom nemen jullie hem nu bijvoorbeeld niet direct over? Nou, dat is gewoon puur financieel gezien. Zodat je hem in het volgende boekjaar kunt Nou afschrijven. ja, en ook kan betalen. Dus ik bedoel, we zijn er altijd heel open in geweest. Hè. Je hebt met de liquiditeitspositie te maken. En daarvoor hebben wij ook Utrecht bedankt voor de medewerking in dit hele verhaal. Dus vandaar deze constructie. En klopt het dan dat jullie hetzelfde bedrag betalen wat Utrecht ooit aan Go Ahead heeft betaald, met een klein beetje minder? Nou, bedragen noemen, dat zullen we nooit doen. Maar het is, ik denk dat Utrecht het goed gedaan heeft. Ja, Maar dus we hebben Utrecht niet meer- is we ook hebben blij. niet meer- Utrecht is ook blij. Ja, Utrecht, maar het is niet zo dat wij meer betaald hebben. Nee, maar Utrecht is Heerenveen ook wel een beetje dankbaar. Dat zou zomaar kunnen. Ja, toch? Ja, zij zijn dat zou de zomaar 20e middenvelder kwijt. Ja, En jullie betalen gewoon een goed bedrag. Ja. Maar hoe weet je nu al dat je hem dan volgend jaar wel kunt betalen? Want je weet nu nog niet Nee, dat maar je- Saroui volgend jaar... Nee, maar je zoveel weet miljoen wel gaat welke opleveren. verplichtingen je dit jaar hebt. Ja. Dus Maar je gaf, want ik sprak je op één laatste dag voor de transfer deadline. En toen zei je ook van, ik vroeg je, waar ben je trots op? En toen zei je ook al, ben je op onze ondernemersgeest. Ja. Dat wij toch eigenlijk ook een beetje vooruitlopen op het maken van kosten. En dat we er nu ook kosten maken die we eigenlijk niet kunnen betalen.
Maar kun je dat nog een beetje uitleggen? Ja, hoe werkt het dan? maar goed, hoe dat werkt. Hè. We hebben natuurlijk Nicolescu hebben we gehaald daarbij. En ja, daar was natuurlijk, want het kwam bij ons wat later op gang. En dat had ook met het vertrek van Milan uiteindelijk te maken, dat je daarin wat hebt. Maar we zaten en zitten in de eindfase nog met spelers die bij ons gewoon minder aan bod komen. En we wilden graag de buitenspeler toevoegen. En als je puur strak in je begroting blijft zitten, dan hadden we ook Patrick Walemark niet kunnen halen. En daarin hebben we met elkaar wel gezegd van, nou, dat gaan we wel gewoon doen. Want we moeten dit dingen doen, want het gaat om voetbal en het gaat om de sportieve prestaties. En in de verwachting dat er wellicht nog wat ging gebeuren. Dus, mooie woord, de kost voor de baat genomen. Ja. Nou ja, dat is een risico wat we genomen hebben. En dan voor ons gelukkig gebeurt er 2 dagen later wat anders. Waardoor je dat weer redelijk recht kan brengen. Timossi in het geval. Met Timossi die daarin vertrokken is. Maar heb je dan nu geld uitgegeven wat je eigenlijk niet had? Of sta je dan nu alweer kiet als het ware? Nee, je geeft geen geld uit wat je had. Kijk, een seizoen duurt lang. En daar kan onderweg gewoon heel veel gebeuren. Alleen wat ik zeg, als je puur binnen je begroting blijft en daar gelijk kijkend naar je liquiditeitspositie, ja, dan had je kunnen denken, dat kan een risico opleveren. En een risico betekent niet dat we niks meer kunnen betalen en door we failliet gaan. Maar je hebt bepaalde afspraken intern gemaakt, daar wil je aan houden. Alleen ja, wij vonden deze stap wel belangrijker. En dat is denk ik gelukkig ook zoals het hoort binnen een betaalvoetbalorganisatie. Klopt het ook dat jullie voor transfers krediet lenen? Nee. Nee? Ik heb wel vragen gehoord dat jullie via bepaalde constructies... je hebt het vaker gehoord als ik je zo een beetje... Nee, maar dat is niet waar. Nee. Oké. Oké. Maar goed, het is wel een risico. Hè? Het is een mooi spreekwoord, kost voor de baat uit. Ja. Alleen daar zijn ze bij Cambuur wel een aantal keren echt helemaal lek op gegaan. Ja, maar dat kan. Maar dan gaan ze helemaal investeren in de hoop dat we ooit promoveren. En dan kunnen we het allemaal betalen. En dan gaat het net niet goed. En dan komen de inkomsten niet binnen, waardoor je uiteindelijk met een grote schuld zit. Maar dan is dan een langdurige verplichting die je aangaat. En dat is in dit geval niet zo. Oké. En Walemark, jullie nemen gewoon salaris over? Of Walemark? Een stuk van het salaris, ja. Ja, Klopt. een stuk, niet helemaal. Ja, dan moet je aan Feyenoord vragen. Maar goed, dan nog eventjes naar Webster, want daar hadden we het net al eventjes over. Webster, hè, middenvelder, stond nu als linksbuiten. Kreeg natuurlijk die rode kaart. Viel niet mee. Nou, nee. Voor een jonge, groot talent. Ook aanvoerder van de onder 20, dacht ik, nationale ploeg. Viel niet helemaal mee. Maar hij klonk wel na afloop heel schuldbewust voor de camera. Stond hij na zijn rode kaart. Even kijken, Charlie Webster. Obviously, it was a great opportunity to start for my first game for Heerenveen, and to score was a positive, but it was, it left a bitter taste after what happened today, and I'll just make sure that never happens again, especially in a Heerenveen shirt. Ja, dat zegt hij dan heel schuldbewust. Hè. Ik moest wel lachen, want kijk, een trainer als Henk de Jong, die zegt dan, die slaat een hand om hem heen en die zegt, ja, mooi mansje, hè? En dat weet ik wel. Mooi, hè? Hij is fout geweest en dat geeft hij toe en hij maakt zijn excuses in de kleedkamer. Mooi mansje. Kees van Wonderen, die zegt gewoon van, ja, het zal allemaal wel, die excuses. Dat kost dus gewoon een punt, hè? Ja, dat is... Ze hadden anders trouwens ook verloren. Ja, dat is wel een beetje Saroui nog achter de hand en Ja, hij staat 2-1. Ja. En als je dan met 10 man verder moet, wordt het natuurlijk wel een stuk Dan lastiger. wordt het niet makkelijker. En de wissel stond klaar Ja, op het moment dat gebeurde. maar Kees is wat harder. Hij is wat koud. Ja, maar goed. Ik Of ken niet? Jawel, maar dat kan. Maar ik ken ook de andere kant van Kees. Ja, Dus- maar hoe ging het dan Kees is niet koud. Nee, vind ik niet. Nee, maar hoe ging het? Want hij was toch een beetje samen met Pierre en met Paul Bosveld en Kees van Wonderen. Dat waren toch een beetje zij bepaalden toch in de kleedkamer in jouw tijd bij Feyenoord? Ja, zij waren wel de voetballende leiders. Ja, Ja, klopt. zij waren de boys. Daar Ja. ging het om. Daar moest je naar luisteren. Dus hij was eigenlijk jouw baas en nu ben jij zijn. Kan gek gaan, hè? Zeg je dat ook zo nu dan? Nee. Het beeld dat jullie schetsten de afgelopen weken, dat Webster echt iemand is die stond te popelen, die heel graag wilde, dat heeft hij wel laten zien. toch? Nee, hij wilde echt heel graag. Nou ja, maar dat geeft je eigenlijk ook wel aan. Ik denk dat deze rode kaart ook iets is van jeugdig enthousiasme bijna. Ja, nou, kijk, als je het hebt over wat Kees net aangaf van een tik op je neus krijgen en oppakken. Als je het één speler hebt die iedere dag met zichzelf bezig is en met zijn eigen ontwikkeling om beter te willen worden, dan is het Charlie Webster. Dus dit is een fout en die zal hij waarschijnlijk niet snel weer maken. Nee, dat heeft hij beloofd. Daarom. Zeker eigenlijk was niet wel in het herenfeestje. Eigenlijk was het wel een van de mooiste rode kaarten die ik gezien heb. Dat vooral die reactie daarna. Want? Nou, hij had meteen door.
En heel vaak zie je toch voetballen. Meteen boos, meteen in de maar emotie. hier kon je eigenlijk... Nee, weet ik. Maar Dit toch zag zie je- Jules de Kort Nee, maar, ook, hè? nee, maar hoe vaak zie je dat een speler een overtreding maakt... waarvan iedereen ziet 100% rood... en die speler toch ageert en onbewust toch helemaal boos is. En hij niet. Hij was Het hele stadion was gelijk binnen 5 seconden. Always look on the bright side. Dat verstond hij ook. Ja. Nou ja, goed. We gaan naar Cambuur, jongens. Want Cambuur die had een behoorlijk roerd nog hè, in de allerlaatste uren van het sluiten van het transfermerk. Even kwart bedel. Thomas Pol, Almere City. Wat is dit voor jongen? Linksback, net een heel grut verdediger, maar wel een agressief mansje. Wel een energiek verdediger. Ook. Mooi mansje. Dat weet ik net. Maar hij moet concurreren met Silla. Oké. Maar wacht even. Want ik krijg dan altijd de vraag van Martje even een instartje. Ja. Een instartje is een stukje uit, wat krijg je van wonderen. Hè? Ja. En ik had Jenny zei van, ik heb een instartje van George Olte, die vertelt wat voor spelers. Dus eigenlijk zijn En ze dan vreeg dat nou een ander. En ik wil graag geen dubleurs, dus laten we even luisteren naar George Olte. Oké, George Olte, komt-ie. Ja, ook om de concurrentie nog groter te maken. Met Sekko hebben we een goede linksback aan huis. Maar als Veldman een hele getalenteerde linksback. Wel nog erg jong en zonder ervaring op het hoogste niveau. Dus Van Mullen daar een hele goede speler. Vorig jaar veel gespeeld. En ik denk dat Sparta qua voetbal wel heeft laten zien wat we vandaag misschien een beetje gemist hebben. Dat voetbal gochme. En wij hebben voor 2 elftallen 4 keepers. Waar Tariq Bodak international is. Dus je gaat naar Curaçao toe morgen. Dus de komende 1,5 week hebben wij 3 keepers voor 2 elftallen. Ja, dan kunnen mensen gewoon een beetje doorschuiven. Maar dat vindt het team eronder ook niet lekker. Dus om te werken bij een eerste elftal moet je gewoon 3 keepers hebben. Voor mensen een beeldvorming. Tijmen Renkel zit nu op de bank. Die is vannacht om 3 uur thuis. En heeft morgen weer een wedstrijd weer. Er komt gelijk altijd de vraag, wie is nu de tweede keeper? Wie is nu de tweede keeper? Ja, dat moet Daan lekker uitgevechten met Brett. Maar als Daan en Brett het heel goed doen, moeten ze ook Yannick achter de broek aan zitten. Dus, Ja, dit is het interview van Dij, hè, Rolf? Daan en Brett. Daan en Brett. En Jeremy? En Jeremy. Wat wil ik net vergeten? Nee, want Jeremy, dat is Van Mullen van Sparta. Dat is dus die nummer 6. Zo hield hij het zo. Dus van Cambuur het verlet van een nummer 6. Ja, het is wel opvallend. Want ik praat Thomasje nog met George Ulte over wat hij voor spelers nog gaat woeren. Nou, toen zei hij ook van we willen eigenlijk een onvaller die op meerdere posities in een onval inzetbaar is. We willen nog een keeper eigenlijk. En we willen Bangura Gitvoort nog een linksback. Ik zei, wil je hem net nog een size achter Van Kaam, een beetje een brekker. Hij zei, nou... Type Luc Brouwers? Nou, nee. Ik Een 8. Een type Is dat meer een 8? Ja. Oh, dat is weer een 8. type Martin de Roon. Leren. Laten we die namen maar even van stal helden. Toen zei hij van, nou ja, nee, dat had net de prioriteit. Want wij willen een voetballer op dat plak, maar Daniel van Kaam. En we kunnen het ook oors oplossen. We kunnen verder de Jong een linie waarom helden. Bergsma, zo de Spiegel kennen. Tol of Vincent Pichel. Michel? Maar dan zijn ze toch altijd Pichel? Ja, dat is nou een leuk verhaal, dat vertel ik haast. Maar, en dus die zei, ja, nee, we hoeken een size. En, nou ja, laten we 30 horen en letter. Het kan nu toch een size. Dus ik denk dat er intern, dat dit wel uit de koken komt van de directie. Dat die toch, ja, gewoon deze spelen hella. Ondanks dat... Of Doe heeft ze triggeren. Nou, dat denk ik net. Zo volle invloed heb ik net binnen de club. Maar ja, dat dit bij de directie bij komt. Want Ulte die neemt het net neder. Maar toch is er nog een size-kaam. Een goede voetballer die Van Mullen volgens mij, hè? Heeft jullie op het lijstje gestaan? Nee, niet Een meer. lijstje? Nee. Maar wat is het voor... Jij kent hem ook. Ja, niet goed genoeg, maar ik ken hem uit Het is een Rotterdammer. Rotterdamse. Ja, ik ken hem uit het Rotterdamse. Ja. Ja, toch? Ja, toch. Mooi man. Kun je dat niet horen dan? Maar dan even dat verhaal van Pichel. Ja, voor hier in december, Heerenveen en Cambuur op trainingskamp in Spanje. Eerst die Heerenveen-wedstrijd, toen weer bij Cambuur. We die een oefenwedstrijd in Lille. Sturen we live uit, ik die het commentaar. En op een gegeven moment kwam Vincent Pichel erin. Dus ik in mijn commentaar, Pichel. Ik moet eerlijk zeggen... Want je schreeuwt het P-I-C-H-E-L. Ja, en ik hier... Ja, dat is misschien nooit verjet. een fout van mijn kant. Als commentator moet je inlezen. Ik hier, dat blijkt me net genoeg die. Dus ik Pichel dit, Pichel dat. En op een gegeven moment in januari komt Ulte bij me. Ja, die zei het... ja, jij hebt het ook een mooie. Ik zeg, wat dan? Ja, die arme jongen, die wordt nou door iedereen in de spelersgroep Pichel genoemd. Terwijl hij dus gewoon Pichel heet. Dus nou ja, nu is bij elk persmoment, als we dan weer zitten... en Pichel, die weer regelmatig blesseert... dus dan komen de alweer zeggen, nou ja, die is er niet. En dan shut hij mij weer even aan. Pichel, die doet ook niet mee. Dus ik mat hem nog maar eens... een bosje bloem, Jan, of zo. Om Zo dat door is te het, laten ja. zien. Want Ja. wie pichelde wel bij Roelof in Helmond Sport? Hij vol in en liet zien man rennen waar die 2 van Martijn Kaas. Dus, Wie fout van Pichel? Ja, Pichel niet best. Maar
Dus voordat ik naar Helmond Tariet. Trein een hele ronde was trouwens op vrede middag. Jeetje, de keukenkap. Ik heb die nog net zo volle positief zin in je het oer een avondje Helmond. Kijk, ik ging even een hapje eten in Helmond. Wat een lelijk stad is dat. Ja, Helmond is niks. Nee. Maar ik bel hem aan door en ik zei, nou, hoe zit het? Wat denk je dat er nog komt? Toen vertelde hij hetzelfde verhaal. Kijk, hoe die ongevaller. En toen zeg ik de wedstrijd Helmond-Cambuur. En toen zeg ik Remco Balk. Waar Sander van der Heijden altijd zei, die zoek in de trainingen die ze opstellen. Ik zeg Sylvester van der Water. Nou, die had nog steeds door zijn nummers kwam. Ik snap, ik ben wel team José. Ik hier die onvaller hellen. Wat dat betreft snap ik net dat ze die net hellen. Ze zijn wel bij Antonisse. Ja, Antonisse, jong PSV. Dat de rug kon. Ja, die is nou naar Portugal gegaan. Ja. Mooi Rijntje, leuk. Mooi uitsprutsen. Dankjewel. Dus ze hadden nog wel naar Sjoen. Ja. Ja. Maar dan is net echt heel erg enthousiast over het spul van Cambuur. Maar ik ben wel team Wiebe Kooistra. En Team Wiebe ik zeg, hij is Santje. Nog maar correct, hè. Rustig gewoon. Ik zou zeggen, schrijf hem op, Wiebe Kooistra. Zit hier. Vervangen van Saroui misschien. En ik zou zeggen, in de basis nu. Je moet altijd rustig aan met die jongens die nog maar net 17 zijn geworden. Ik snap Maar het. gewoon basis. Rustig aan, maar wel basis. Hij is beter dan Van der Water. Hij is beter dan Van der Water. Nou ja, dat is dan niet echt zo'n uitspraak. Het toch? is wel een beetje opportunistisch, want dan gaat hij nog 20 minuten in actie zoeken. En, Nee, ik ga me in de voorbereiding... In de voorbereiding heeft hij natuurlijk echt zo. Ja, maar dat is, zoals Arjen zei, dan ken ik Nunnally excelleren het zien Wolvergeer. Nunnally was de grote man hoor, tegen Wolvergaard. Zei het ik net altijd wat. Vooral ik net, want het is heel... Ja, het is een beetje opportunistisch. echt goed tegen Het is opportunistisch, geef ik toe. Ja. Maar wat vind jij van Wiebe We hebben Kooistra? 2 gesprekken nu. Nee, daar heb ik te weinig zicht op. Nee, joh, nu heb ik daar te weinig zicht op. Oké. Dat kan ik Maar ik heb het toch... Maar zijn er sowieso maar spelers... Ik hoor net dat ik hem op lijstje zet. Ja, maar zijn er sowieso spelers van Cambuur die jullie wel hadden gevolgd? Die jullie volgen? Bangura misschien? Ja, Bangura was wel een speler, uiteraard, waar we in ieder geval over gesproken hebben. Ja. Kenneth Zandvliet daarom op de tribune bij Cambuur Jong Ajax? Of was dat voor iemand anders? Nee, gewoon om breed te oriënteren. We willen uiteraard de hele keukenkampioen-divisie gewoon in beeld hebben. Dus dat was niet met een bewuste reden. Wel mooi dat Alex Bangura nou naar Udine gaat. Ja, of Sassuolo. Of Sassuolo. Nee, dat had ik gezegd vorige keer. Ja. En ik had ook gezegd van... Mark my words, zei hij erbij. Arjen de Roep, Toeter de Boer. Als dat niet zo is, mogen jullie mij een aflevering lang Chris Woods van de Sportcast noemen. Ja. Nou ja, bij Chris. deze. Bij deze. Je zei ook... weet ik ook nog eentje. Jij was ervan overtuigd dat Noppert ging vertrekken. Ja, dat klopt. Ja, maar dat had ik ook echt verwacht. Ik was echt in de stellige overtuiging dat Noppert... Die zit natuurlijk daar met die jongens van het Nederlands elftal. Die heeft een jaarsalaris. Dat krijgen zij per week. Als hij nu echt wat wil, dan moest het nu, zou je zeggen. En eigenlijk had ik al verwacht dat het gelijk naar het WK zou moeten. Maar hij had natuurlijk pech met zijn blessure. Maar verbaast het jou niet dat er geen enkele club echt maar concreet is geweest voor Andries Noppert? Ja, als je zeker gezien zijn kwaliteit en het podium waar hij op gespeeld hebt. Dus het WK. En jij hebt mijn artikel ook gelezen. Uiteraard. Ja, en toen dacht je, er zit wel wat in van die de Boer. Nee, maar kijk, dat heb ik ook tegen Andries verteld. Zijn cv is nog niet buiten een WK goed gevuld. En daar kijken clubs natuurlijk ook naar. Hè. Hij heeft de WK, dan heeft hij die vervelende blessure. Dus een heel seizoen in de eredivisie op het hoogste niveau heeft hij nog niet achter de rug. En ook dat moet hij gewoon wel gaan doen. En door de situaties met de keepers in Nederland nu... is de kans dat hij bij het Nederlands elftal aan bod komt... is in ieder geval weer gestegen. En als hij dat gewoon goed doet, wat hij kan... en dan komt een EK aan en Nederland kwalificeert zich... ja, dan komt het moment weer terug. Daar ben ik van overtuigd. Ja, nou goed, ik kan me wel voorstellen... want dan zie je zo'n Vito van Krooi... die is ook in één klap miljonair... die gaat nu ook naar de woestijn. Ja, ik kan me voorstellen dat Andries dat ook graag had gewild. Hè? Ook als je kijkt naar zijn leeftijd... nou weet ik wel dat keepers altijd wat langer meegaan. Maar er is helemaal niks mis mee. Om nog wel even wat langer bij Heerenveen te blijven. Dat ook, maar als hij uiteindelijk een financiële stap wil gaan maken... dan begrijp ik dat heel goed. Ja, precies. Ja. Maar zat hij... want hoe trof je hem dan aan? Natuurlijk, is het dan second best? Een contractverlenging? Nee. Want we praten natuurlijk met Andries al vanaf januari daarover. Maar hij zet het een beetje on hold, had ik het idee. Ja, maar dat vind ik ook weer niet zo raar. Uiteindelijk hebben we wel gezegd van... joh, ik ga sowieso niet tot de laatste dag van de window zitten wachten. Dus dat wist hij ook. Daarnaast... Ene laatste werd het. Nee, ja, maar dat zijn... Daarom zei hij die zondags van... ja, voor dinsdag ga ik het vertellen. Omdat jij natuurlijk had gezegd, dan moet het klaar zijn. Nou ja, als club wil je uiteindelijk ook. Nogmaals, we gunnen Andries alles. En dat weet hij ook. En dat hebben we ook genoeg gezegd en laten blijken daarin. Alleen ja, wij vertegenwoordigen wel het belang van Heerenveen. En daarin denken wij dat Andries gewoon een hele belangrijke speler is. En wij zijn blij en trots dat hij gewoon in ieder geval voor een langere periode vast ligt. Ja, maar die Aldi Perikele, Ferry, heeft wel heel veel punten gekost.
Heel veel. Ja. Oh ja. Ja, goed, kijk, dan is Andries ook maar een mens. En dat heeft hij zelf ook als eerste toegegeven. Van het moet nu klaar zijn, want ik wil vrij in mijn hoofd zijn. Dus, en dat is het. En vond je hem al beter keeper tegen Go Ahead Eagles? Ik vond niet dat hem iets te verwijten viel. Nee. Dat vond ik ook niet. Nee. Er ook een paar leuke ballen wel uit. Ja, Ja. zeker En nu is de grote vraag. Gaat die komende donderdag tegen Griekenland? Wordt het Verbrugge? Wordt het vlekken, Vlekken. of wordt het Noppert? Ja, en Ik zet denk mijn dat geld, ik zet mijn geld op Andries. Jawel, hè? Ja. En is dat je reële blik of is dat je lichtelijk Heerenveen getinte blik? Nee, ik denk een reële. Hij heeft natuurlijk het WK heeft hij gewoon oké gedaan. Ik bedoel, het is niet zo dat hij mega goede reddingen heeft moeten doen. Hè? Dat is het. En dan hoor je van anderen. Amerika nog? Tegen Amerika had hij in één maar, begin. hij had 2-3 goede ballen. Maar het is niet zo dat hij iedere wedstrijd onder vuur lag vanuit de tegenstander dan. Nou, dus hij heeft dat goed gedaan. En ik denk dat hij ook goed bij de jongens ligt. Dat is ook wel heel belangrijk. Ja. Dus ik zie geen enkele reden dat er nu ineens voor een andere buiten Bijlo gekozen zal worden. Toch hebben wij, we hadden het vanochtend in de vergadering over, wel een beetje het gevoel dat er een soort van, laat ik het, randstandcampagne gaande is om 1 Olij in de selectie te krijgen. En 2 Verbruggen of nou ja, en vooral een ander dan Noppert, heb ik het idee. Als ik al die praatprogramma's krijg, Studio Voetbal gisteren ook, nou, dan was iedereen hup Verbrugge. En dan denk ik, ja, op basis van, het is wel, ik zie ook wel dat het een groot talent is. En ik kan zo zomaar zijn dat hij wel beter is dan Noppert. Maar dan heeft hij een paar wedstrijdjes gespeeld. Weliswaar in de Premier League. En dan moet hij maar niets is toch zo vergankelijk. Ik bedoel, waarschijnlijk hebben diezelfde mensen 6 maanden geleden geroepen om Noppert. Ja. Nou... Nee, toen wilden ze Bijlo natuurlijk. Niet echt. Ja, maar... de Rotterdamse campagne. Nee, ja, oké. Dat is wat anders. Oh ja. Dat is wat anders. Dat vind jij wel oké. Ja, dat is wat anders. Maar jij zegt dus Noppert. Ja. Oké, wat zeg jij, Roelof? Ja, ook Noppert. Noppert? Vlekken. Ik zeg Noppert. Ah, Noppert is een toppert. Zeker. Toch? Goed zo. Dan iets anders. Want je hebt natuurlijk, en helemaal in die wedstrijd tegen Go Ahead Eagles, je hebt ook jongens nodig die de mouwen opstropen. Die even zeggen, en tot hier en niet verder. Nou hebben jullie natuurlijk Tibor Halilovic. Maar die is echt helemaal op een zijspoor terechtgekomen. Hoe is dat nou mogelijk? Wat is er gebeurd? Nou, dan in ieder geval is de kans redelijk groot dat Tibor ons op korte termijn gaat verlaten. Ja? In ieder Volendam? geval. Nee. Niet naar Volendam. Kan toch niet, jongen? Oh nee, dat kan niet meer. Dat kan niet meer. Dus, nee, ik dacht misschien heb je het contract al ontbonden. Nee. Dat zou kunnen. Nee, dat zou kunnen, maar dat is niet zo. Nee, ook weer heel eerlijk. Kijk, Tibor is gewoon een prima gozer. Maar ook weer vanaf het moment dat ik bij Heerenveen kwam, toen hij er al was, had men het er al over, ja, wat is nou zijn plek? En hij heeft veel gespeeld, maar er was wel altijd enige vorm van discussie. Moet hij nou meer aanvallend staan? Moet hij nou meer controlerend staan? Wat is nou zijn echte plek? Die discussie was er al toen ik er kwam. En dat is eigenlijk altijd ongewijzigd gebleven. Alleen hij speelde omdat op dat moment de concurrenten misschien anders waren dan die afgelopen jaar gehaald zijn of 1,5 jaar geleden gehaald zijn. Ja, en daarin worden gewoon keuzes gemaakt. En dan is Tibor een speler die zich professioneel opstelt, absoluut. Wat moeite heeft met zijn rol, nou dat is ook niet zo heel erg, want het zou nog erger zijn als hij het allemaal wel prima vond. Ja. Nou, niet zo lang geleden was je aanvoerder zelf. Ja, ook dat. Maar dat zijn keuzes die achteraf, daar kan je wat van vinden, maar die zijn gemaakt. En Kees en deze staf maken andere keuzes daarin. Nou, goed, dan moet je kijken of er oplossingen zijn die voor alle partijen wenselijk zijn. Maar ik heb nu een beetje het gevoel dat hij er via de achteruitgang straks wordt weggezet. Ja, maar dat is niet des Heerenveen. Nee, maar de andere kant is ook wel dat vanuit Tibor, en dat is ook logisch, ook eind vorig seizoen en in de winter ook al het verzoek kwam om te kunnen vertrekken. Dus dat is wel de andere kant. Dus het is niet zo dat daar van die kant niks gekomen is. Hè. Het verzoek was er ook al om te vertrekken. Daarin hebben we gezegd, oké, we willen onder bepaalde voorwaarden willen we daar meewerken. Alleen ja, er is niemand gekomen. En er is afgelopen zomer ook niemand gekomen. Ja, nee. Het is niet zozeer iets waar wij aan kunnen doen. Maar was het een beetje een drukmiddel dan om te zeggen van nou... nee, want hij had zelf de wens uiteindelijk ook om uiteraard weer te gaan spelen ergens. Dus daar is niks mis mee. En met name in de eindfase is wel gezegd van nou goed, laten we tot aan het einde van de window dan het een beetje on hold zetten wat Tibor voor de selectie betreft in ieder geval. Hij trainde wel mee. Wel mee, ja. Maar niet helemaal Niet helemaal, nee goed. Met de aantallen, ja dan... als het 11 tegen 11 was, dan was er op dat moment even geen raad. En je was met z'n 23, dan was hij de eerste die niet mee mocht doen. Ja. En nu dan, wat je zegt van er is een oplossing gevonden. Ik denk dat die er is binnenkort, ja. Ja, binnenkort. Ja. En dat is dan zeg maar naar de competities waar de transfermarkt nog open is. Ja, klopt. Oké, dus dat wordt, wat is dat? Dat is Turkije, Rusland.
Die kant, ergens meer naar het oosten. Meer naar het oosten. Daar gebeurt nog wel wat. Daar gebeurt nog Rusland wat. niet, toch? Maar goed, Nee. maar dan ben je... Ga je ook geen ben je zaken nou- mee het is doen, een toch? hoofdpijndossier, een beetje toch wel? Nou, het is zowel voor Tibor niet goed, maar voor ons ook niet goed. Dus ja, als daar dan uiteindelijk een oplossing komt, want hij kwam sportief gezien niet meer in het stuk voor bij ons, ja, dan is het denk ik voor iedereen het beste. Ja. Ja, je verdient het. Want een aantal jaren geleden dachten we misschien nog van... je gaat er Ja. ook nog wel wat aan hem verdienen. Ja. Maar dat is dus nou ook helemaal niet het geval. Nee. Goed, dan... Daniel Kalsbak. Krijg je daar wel eens een beetje hoofdpijn van? Zo van, oh jee, daar hebben we zoveel aan uitgegeven. 2,5 miljoen. Komt dat er wel uit? Ja, ik vind, ik zie het nog steeds. Maar ik Hij snap heeft de het. voorwaarden. hè? Hij heeft de voorwaarden. Ja, nee, maar dat was jou ook opgevallen. Hij heeft de voorwaarden. Nee, maar hij heeft zeker Snel. voorwaarden. Dat is lang. Sterk. Sterk. Hij kan niet voetballen. Nee, ik vind dat we Daniel gewoon tijd moeten geven. En uiteindelijk moet hij gaan spelen. Heel simpel. Alleen ook wij, dus ook ik, hebben wel gezegd... ja, maar we kunnen niet een heel seizoen gokken op Daniel Karlsbak. Dus er moet wel een spits gewoon bij. En dat vind ik ook, dat is een gezonde ambitie die wij als club hebben. Ja, en dan gaat het om wie er als beste uit de koker komt. Maar als je Nou. zegt hij moet gaan spelen, waarom verhuur je hem dan niet? Nou, we hebben natuurlijk heel veel tijd en energie gestoken... om in ieder geval 2 volwaardige spitsen te hebben. En dan lijkt het me heel krom dat als je de tweede binnen hebt... in de vorm van Nicolescu, dat je dan gelijk degene die er is weer laat gaan. Want dan kan je weer opnieuw beginnen. Dus Maar je had ook kunnen kiezen voor dan hem verhuren en dan een Bas Dost-achtige spits of zo binnenhalen. Die kun je misschien niet betalen qua salaris. Marcel Boekhoorn wel, jullie niet. Maar bij gewoon in die categorie bedoel ik. ja, dat had gekund. Maar goed, nogmaals, het vertrouwen in Daniel is er zeker. Alleen hij moet dat uiteindelijk gaan laten zien. Dat klopt. Maar wordt hij niet beter als hij meer gaat spelen? En Ja, dus- tuurlijk. Maar daar wordt iedere speler beter van. Alleen het is niet zo dat, zoals men denkt, dat Nicolescu nu nooit meer gewisseld mag worden of iets dergelijks. Dat is niet zo. Kijk, Daniel komt er dan in en op een andere positie. Maar ja, dat heeft ook weer met de wedstrijdverloop te maken. Met de 10 man die je dan hebt. Dus ik vind dat we daar geduld mee moeten hebben. Ja. 2 Vind je- spelers die volgend jaar aflopen, daar moet je natuurlijk nu ook naar gaan kijken. Haaien, Van Ottelen. Heb je daar ook plannen mee? Want zo Van Ottelen ook, misschien is vandaag niet het goede moment om dat te bespreken, want hij was zaterdag niet op zijn allerbest. Maar een jonge verdediger kan op het middenveld. Nee, zeker. Maar goed, het gaat ook om het perspectief voor een ieder, ook voor Siep. Siep heeft zich vanaf het moment dat hij ging spelen, heeft hij het gewoon prima gedaan. En ja, hij heeft een foutje gemaakt afgelopen zaterdag. Ja, heel vervelend. Mag niet. Meer, wel vaker dan één foutje. hè? Want sommigen zeiden ook van, ja, Frank de Boer die maakt ook altijd traditioneel 1 foutje. Maar Siep maakt er altijd 3, hè? Ja, nou goed. Ik vind dat hij zich wel ontwikkeld heeft de laatste periode. Dus daar zullen we zeker naar gaan kijken. Maar dat ligt ook aan hem natuurlijk. Maar jullie willen in principe, want ik heb hem toevallig een aantal weken geleden gesproken. Hij staat daar wel voor open. Ja, om, we hebben nog niet dat gesprek gevoerd, als dat soms de vraag is. Nee. Haaien? Idem dito. Daar gaan En we. waarom niet? Hebben jullie dan niet over gesproken? Nou, Tom heeft natuurlijk zelf ook wel een gezonde ambitie en dat geeft niet. En je gaat ook kijken van wat brengt de toekomst ons? Hè? Wat hebben we nodig? Wat voor types heb je daarbij nodig? En Tom, nou, we hebben het zaterdag gezien. Hij is er niet bij en dan missen we wel wat in ieder geval. Ja, de KLNL. Ja, daar is hij. Ja. Daar is die. Dus, maar dan moet je, daar wil ik gewoon, of willen we wel de tijd voor nemen om die puzzel te gaan leggen. En er zit ook een risico aan dat Tom zelf zegt van, ik ga even een deur verder kijken. Ja, Want dat heb je met Siep ook. Ik bedoel, er ging al wat geruchten rond FC Utrecht. Ja. Zijn profiel is wel interessant natuurlijk. Ja, dat klopt. Maar ook daarvoor geldt wel, dat is een gerucht geweest en daar is niemand voor gekomen. En volgens mij kan je bij Heerenveen jezelf nog steeds heel goed ontwikkelen. Ja. Ik vind Wel, je maar- een behoorlijk ontspannen indruk maken, Ferry. Je zit goed in je vel, zo te zien. Ja, nou ja, Dan is een periode afgelopen. Dat is snap ik wel. Dan afgelopen, is ja. het al even... na het weekend. ja. En zelfs na Go Ahead Ja. Eagles maak je toch een redelijk Ja. frisse indruk. Nee, maar ik vind wel dat wij een behoorlijke ploeg hebben staan op dit moment. En we weten wat we missen. Of als iedereen dadelijk binnenboord is, dan denk ik dat we goed voor de dag kunnen komen. Minimaal top 8. Dat denk ik wel, ja. Ja, En, dat vind ik ook. En dus 9e, dan heeft hij gefaald. Nee, dat zijn wel altijd van die dingen. Want nee, maar hypothetisch gezien, kijk, je kan 9e eindigen. Ja, dan schiet je 20 keer op de paal. Ja, heb je dan gefaald? Nou, jullie hebben een heel mooi elftal, je hebt alleen geen backs. Ja, of Denzel Hall moet zich Nee, dusdanig gaan ontwikkelen. Ja. Maar dan heb je aan de andere kant heb je natuurlijk niet een echte back. Met Mats. Ja, Mats Nee. is een aanvaller. Ja, maar dan weer terug naar zaterdag. Dat levert ook wat op. Zeker. In ieder geval meer dan vanaf de rechterkant met Jane Hurley. Hey, nog even wat opvallende transfers. Even belangs, even kort jongens. Amin Sarr is alweer weg bij Lyon. Ja.
Krijg je dan wel eens pijn in je buik van het lachen dat die Fransen er zijn ingetuind? Nee, ik ben er verbaasd over dat zij die investering die zij gedaan hebben zo makkelijk van de hand doen. Ja, nou ja, want volgens mij is het met een verplichte optie te koop. En dan gaat hij naar 15 miljoen. Ja, dus dat hoop ik. Ja, dat hoop ik ook. Maar ik heb je daar nog over gesproken, maar dan pakken jullie niet heel veel. Nee. Jij zei geen nieuwe speler, nou dat snap ik, maar een tonnetje, zoiets. Nou, een doorverkooppercentage over de winst. Laat hem nog. Ja, zo werkt dat. Ja. Iets meer dan een tonnetje. Dat zei je toen namelijk. Ja, Maar... nee, dat kan, maar je zit ook nog een stuk solidariteit aan vast. Ja. Daar heb je ook recht op. Maar goed, hij is bij ons volgens mij 363 dagen binnenboord geweest. En hij heeft absoluut het profiel voor de Europese subtop. Alleen ja, dat ze hem daar zo snel na 7 maanden tegen die investering laten gaan en dus niet langer de tijd geven, daar ben ik ook wel verbaasd over. Dus ik weet ook niet wat daar gebeurd is. Nee. Heb jij nog een opvallende transfer gezien? Mark Diemers natuurlijk. Ja, AEK Larnaca. Nou, ik heb even gezocht. Larnaca, mooi aan het strand, mooie boulevard. Ja, mooi weer. We hebben het er al over gehad, want we hadden vorige week Lucas Bijker. Ja. Ander en ik gaan voor het werk even naar Cyprus. Ja. Larnaca Lucas Ethnikos, de Bijker. topper. Oké, zullen we even kijken naar wat Diemers zelf zegt over AEK Larnaca, zijn transfer? Ik heb nog heel veel ambitie en wie weet kan ik vanaf daar ook weer grote stappen maken. Ja, want wat voor stappen zoende nog maken we kennen van daaruit? Binnen bepaalde landen die Cypriotische competitie goed in de gaten houden? Ja, zeker wel. Ik denk dat je vanaf daar ook altijd naar andere topclubs kan. In Griekenland, Turkije, et cetera. Uiteindelijk heb ik natuurlijk ook een goede cv. Dus is het niet alleen maar dat je daar speelt. En dat mensen denken van die gaat daar een beetje uitvoetballen. En we zien daarna wel weer wat schipstrand. Nee, dat denk ik niet. Dus ik denk als ik het daar goed doe, dat ook andere landen weer mogelijk is. En ja, goed, we zien wel. Je kan wel in de toekomst gaan kijken. Maar we zien wel wat er gaat gebeuren. Is dit maar. Ja, dat zegt Mark Diemers. Mark Diemers die had nog wel ambities. Toch zei de Stoof van, hij zit er puur voor het yield. Ja, ik moest antwoord Jan. Maar ja, je denkt nee, deze kind. Nee, maar hij had wel verteld dat het yield er heel goed is. En dat hij had natuurlijk bij Feyenoord ook onder contract staan. Dat hij er meer verdiend had als bij Feyenoord. Dus, zwart, hè? Ja. Bruto netto, dus ja. Dan gaat maar dan is daar alweer, ja, krijg je het wel. Dat is op principe wel die dat je denkt van ja... Dat president de kleedkamer inkomt. Precies. Weet je genoeg daar. Ja? Ja. Want dan krijg je het juist wel of krijg je dan een bonus? Of krijg je het niet? Een oprotbonus. Oprotbonus. Maar het is niet een... wat wie is er wel een beetje denigreren richting Lucas Bijker natuurlijk voor de Cypriotische competitie. Maar het is best wel een aardig niveau. Hè? Ik bedoel, het is geen Eredivisie, maar het is geen koekenbakkers. Kom nou, de Cypriotische competitie ja, maar dat is aardig niveau. Kom op zeg. Larnaca het gewoon Conference League. Het is geen IJsland of... maar wacht, ik vraag Ferry. Scout jij in Cyprus? Nee. Wacht even. Nee. Scout jij in Cyprus? Nee. Nou, dan moet ik eerlijk zijn. We hebben er wel naar een speler gekeken. Sorry. Dankjewel, Ferry. Sorry. Het zijn wel veel al gearriveerde spelers die naartoe gaan. Het is wel vaak 30 plus, dus daar scouten, dat gebeurt niet veel. Maar en wie? Frans Sol. Nee. Oh, niet. Nee. Die scoorde trouwens in die wedstrijd. Bijker moest dus tegen... ik weet niet meer. Larnaca? Larnaca was dat, ja. Er staat Frans Sol dus in de spits. Scoorde 3 keer van die Sol. Die eindstand was 4-4. 5-5. Of 5-5 zelfs. Ja. En Bijker zat op de tribune. Ja. Het is dus echt een hoog niveau en spectaculair. Ja, het is echt heel hoog niveau. 5-5. Komt bijna nooit voor. Dat zei ik niet. Maar goed, is er nog... Stel, ja, dat is nog een leuke vraag. Als te eindbesluit. Als geld nou geen rol had gespeeld, hè? Welke speler had jij dan nog graag willen halen bij Heerenveen? Geld is even geen issue. Dus Ferry mag ook Lionel Messi zeggen. Ja, die kan jij kan, ja, als jij denkt Mbappé. van... Die is over de hill. Ja, maar dan, als je dat dan... N'Golo Kanté. N'Golo Kanté. Ja? Zo'n type kan Heerenveen... Op het middenveld en die alles... En ook gewoon deze gaan en ook weer terug. En nog een keer gaan en weer terug. Ja. En wie van de huidige selectie komt het dichtst in de buurt van N'Golo Kanté? Ja, Luc Brouwers natuurlijk. Luc Brouwers. Ja. We gaan het zien. Mooi jongens. Is er nog wat dingen, Anton? Mat wat ik nog op Bangura ha? Bangura, ja. Dat zie je ook in de stellingen, dus ik denk, dat er nog wel op waarom komen. Oh ja, dan heb ik dat helemaal net die in. Wat wie de stellingen kan weer? Ja, dat die de hoofdprijs. Ja. Nou ja, wat is eigenlijk voor hem krijgen? Volgens Engelse bronnen kan u dat ik in uitspraken hoor, wie het 1 miljoen pond. Dat leidt dan is maar 1,1 miljoen euro. Het is wel een bedrag waar alleen nog weer sommen aangeven. Verder kijkt door solidariteitsbijdrage, zijn vorige club.
zaakwaarnemer, speler. Dus het is net zo dat Cambuur echt 1,1 miljoen euro straten krijgt. Maar ik vind dat wel de hoofdprijs van Bangura. Nou ja, dat bedrag gaan ze nog van geen enkele speler ooit krijgen. Een recordtransfer voor De Cambuur. juiste wie Sander van der Streek. Ja, Volgens mij. Zo'n ton, 8 ton, zei iets. Ja, zij die Saffolle even krijgen. Ja, on FC Utrecht. Ja, volgens mij al. Maus zie het ook op 4 of 6 ton. Maar in ieder geval, ik vind dat de hoofdprijs. En het is voor een ideale situatie. Bangura wil voort. Cambuur krijgt er nog een mooie som voor. En nou ja, ze hebben nog een vervanger Helliken. Dus uiteindelijk een win-win situatie, denk ik. Ja, en hij stond ook bij jullie op het lijstje. Maar 1,1 miljoen, dat gingen jullie natuurlijk niet betalen voor de linksback. Nee. Klopt. Maar hij was wel degelijk kandidaat. Ja, ik moet wel eerlijk zijn. Afgelopen seizoen in de Eredivisie vond ik hem minder. Het jaar daarvoor vond ik hem echt heel goed. Ja, toen vooral ook in de combinatie met Calon natuurlijk. Ja. En nu was het vorig jaar natuurlijk bij Cambuur allemaal wel een beetje minder. Silla is wel een stuk minder, hoor. Ja, jij bent vrij positief. Jij hebt de wedstrijd gezien tegen even, Helmond. Vertel anders nog even een leuke anekdote over Helmond. Ja, Van Kaam vind ik echt een goede voetballer. Ja. Verder de Jong kan leuk ballen. Oh, Verder Jong? Jong Oranje. Verder de Jong. Jong Oranje. Toch nog, hè? Ja, Mist dus de wedstrijd van Sneuns in Den Bosch. Kijk, als Uldrikis die bij Letland is. Nou, dan noem ik Michael Brein nog, die kan voetballen. Ik vond die naaie rechtsback. Vond je dat op basis van Vreed? Dat vind ik knap. Nee, maar dat vind ik een goede voetballer. Oh ja, dus ik want bedoel Vreed, die even heeft positief net zijn. bij. Ja. Van Kamer een goede voetballer. Ja. Misschien wel de beste. Zeker. Brein, goede voetballer. Verder Jong, die naaie rechtsback vind ik... nou, dat is op basis van één wedstrijdje. Cassili vond ik echt een goede voetballer. Maar dan houdt het wel een beetje op. Die keeper is de Leeds. Ja, daar heb ik de twijfels over. Maar oké. Maar en, ik vind Milan Smit. Milan Smit mag de fetus niet strikken van Robert Rodriguez. Oh. En ik snap dus net waarom die Milan Smit speelt. Omdat Zet Milan die Smit 4 doelpunten maken had en Robert Rodriguez 0. Van 3 penalties. 3 penalties. Ja, juist. maar Goed zo. Die maatje ik maatje, vreeg je dat maar aan Rodriguez. Dat is absoluut weer. Ja. Jongens, we zijn het einde. We hebben nog 3 overdenkingen. Voor iedereen 1. En het mooie is, Ferry, je moet wel antwoord geven, maar we komen er niet meer op terug. Oké, dat is mooi. Ja? Andor, ik begin met jij. Pichel of Pichel? Pichel. Pichel. Roelof, Stadion de Braak of het Abelense Stadion? Abelense Stadion. En de laatste is voor jou, Ferry. Andries Noppert op doel of liever 10 miljoen op je bankrekening? Ja, en we komen er niet, meer op terug. En je moet kiezen. Mag ik passen? Nee, dat mag alleen Wim Anker. Of Hans. Ja, dat mag ook. En dan gaan Andries op doel. Andries op doel. Tuurlijk. Dat is tactisch een goede antwoord. Mag ik je dank zeggen? Ja. Leuk Ja, dat je er gedaan. was. Heel veel, want je gaat nu gelijk door naar ESPN voor de verkiezingen. Vanavond, ja. Of vanavond is dat. Voor de verkiezing van beste algemeen directeur van Nederland. Ja. Kom je eens weer, want er is nog zoveel te bespreken. Ja. Zeker. Squatten Ben met veel weggekomen, hè? Operationele tekorten. Deuren die open gaan, al die lijken uit de kast. We hebben het allemaal laten liggen. Ik kom. Jij komt, dat kom. staat. Nogmaals, dank dat je er was. En na weekend dan ben we er vanzelfs weer. Maar een nagel naar je grootvolle sportkaart.